Goed zo, kerel. Goed zo. De gezinskamer plus. Het is een ruimte in het ziekenhuis, speciaal voor mem en lietse poppen die in het ziekenhuis lezen matten. Voor die groep hadden wij geen mogelijkheden nog om ze samen te kunnen laten verblijven. Het kindje ging dan naar de kinderafdeling en de moeder verbleef op de kraamafdeling. Maar juist in deze groep, deze categorie, heeft het juist zo nodig om bij elkaar te kunnen blijven. In Nijsmellingen leidt de creamafdeling op de derde etage en de bennenafdeling helemaal onderaan. Een enorme afstand als je correct een poppen krijgen ha. Het komt in het ziekenhuis dan 10 tot 20 keer in het jaar voor dat de mem en ben skieren worden. Nou, hoeft dat dus niet meer. De allereerste levensbehoefte is liefde en zorg. En die krijgt hij natuurlijk het meest van zijn moeder en van zijn vader, die hier ook op deze kamer kan verblijven. Dus het gezinnetje maakt hier een goede start. De kamer wordt op het stuitel broekt, maar de echte jepening is onkomende vreed. Het is dan namelijk vroeg prematurendij.